De baby zet een keel op van de honger. De baby zet een keel op van de honger. Dat examen is behoorlijk peanuts. Dat examen is behoorlijk peanuts. Mijn vrienden waren de hele avond aan het geiten, waardoor ik niet kon stoppen met lachen. Mijn vrienden waren de hele avond aan het geiten, waardoor ik niet kon stoppen met lachen. De boer was de hele ochtend bezig met het voeren en verzorgen van zijn geiten die vrolijk mekkerden in de wei. De boer was de hele ochtend bezig met het voeren en verzorgen van zijn geiten die vrolijk mekkerden in de wei. De politie heeft de boef in de boeien geklonken. De politie heeft de boef in de boeien geklonken. Na de hilarische mop van zijn broer lag hij helemaal blauw van het lachen op de vloer. Na de hilarische mop van zijn broer lag hij helemaal blauw van het lachen op de vloer. Na een heftige ruzie besloten de twee vrienden hun geschillen bij te leggen en weer verder te gaan als goede vrienden. Na een heftige ruzie besloten de twee vrienden hun geschillen bij te leggen en weer verder te gaan als goede vrienden. Tijdens het Reunieweekend had ik de kans om de band met mijn oude vrienden aan te halen en herinneringen op te halen. Tijdens het Reunieweekend had ik de kans om de band met mijn oude vrienden aan te halen en herinneringen op te halen. De kunst van het schrijven kan de verbeelding voeden en nieuwe perspectieven openen. De kunst van het schrijven kan de verbeelding voeden en nieuwe perspectieven openen.